We hebben nu net enkele trappen beklommen en we zitten in een ander stiekatelier. Stel jullie zelf eens voor. Ik ben Heidi van de Mascottes. We zijn hier met een aantal vandaag aanwezig. Het is een beetje lage bezetting, want er zijn er een gans deel die thuis moeten blijven zijn. De vergadering van de prinsen. Dus onze prinsessen die zijn er vandaag niet bij. Zitten jullie op schema? We hebben nog werk genoeg, ja. Dus ik denk dat we nog even bezig zijn. Wat is er bij jullie eerst? Een sjaar die wordt uitgetekend? Of eerst het kostuum? Of omgekeerd? Of samen? Goh, eigenlijk is het kostuum gewoon, ja, zoals bij de meeste groepen, vrouwenwerk, denk ik. En wij moeien ons niet te veel met wat er aan de sjaar gebeurt. En zij niet met kostuum. Dus het wordt eigenlijk eerlijk verdeeld. Het is eigenlijk los van elkaar werken. Ja, rond het thema. Er worden wel afspraken gemaakt op vergaderingen en zo, maar het is nu niet zo dat zij gaan zeggen van ja, ze gaan hun inbreng wel geven, maar niet wij doen eigenlijk ons ding en zij doen hun ding, maar dan binnen hetzelfde thema. Wat mogen wij dan verwachten van de vrouwen, hun ding? Veel kleur van het jaar, heel veel kleur. Wanneer beginnen jullie aan die grote werken? Grote werken? September meestal. September meestal, maar dan één keer in de week. En dan vanaf nieuwjaar twee keer. En meer, als nodig is. En kunnen jullie allemaal stikken of heeft ieder zijn specifieke taak? We kunnen niet allemaal stikken, maar er zijn er meer en meer die beginnen te leren stikken. Al was er rechtdoor stikken, dat lukt ook. Hè. Dus dat lukt de meeste wel al. En we hebben natuurlijk ook wel hulp van buitenstaanders die serieus handje toesteken. Dus nog eens bedenkt daarvoor dan. De mensen zullen wel weten over wie dat ik het heb. Met hoeveel zijn de mascottes? 49. En hoeveel kinderen zitten daaronder? 17 kinderen. En die gaan allemaal mee? Hebben allemaal hun plaats in de stoet ook? Die hebben allemaal hun plaatsje en die gaan allemaal mee. Zijn dat de opvolgers van de oudere mascottes? Ja, toch wel. Ze zijn toch wel echt gebeten door de carnavalsmicroben. Dus ik kan zeggen voor mijn kindjes toch al zeker. Wij met Grootemet TV, wij wilden de vrouwen eens in beeld brengen. Omdat wij altijd zeggen van ja, jullie komen buiten met kostuum. Maar als dat kostuum daar is, dat is af. Maar we vragen ons soms ook af van waar komt het. Nu heb ik een vraag voor jou van waarmee zouden de mannen jullie nu eens kunnen verrassen? De mannen ons verrassen? Moesten ze een keer taart brengen aan het kot? Ja, of... Ijsjes of frietjes of ja, zoiets. Ja, ja, dat is... Doe maar een oproep, het is een moment, hè. Het is een moment, eigenlijk. Dus hierbij, ons mannen van de Nougaar, we willen vanaf nu taartjes, ijsjes en crèmekes in het naaikot. Ja, elke zondag taart en maandag pralinekes en ja, zo. Ja. Oké, we wensen jullie nog heel veel succes, heel veel moed om alles af te krijgen en een heel goede carnaval toegewenst, hè. Dank u wel. Dank u.